Ik had dus net dat hier heel goede Pokémon zit in Mantrum. Daar ben ik nog naar op ziek. Dus kijk toch bij de Tjerken Tour Del West voor een paar nieuwe ballen. Ik zit nog in level 4. Ik ben inmiddels dus in level 4 woonkamer. Dus ben ik in onderwijs in het Tjerk van Mantrum. Er zit vanmorgen nog een wild ratata en een orenbeesten. Maar zei welke kleur je bent? Welke kleur? Hoezo? Ik zit er net bij een kleur. Of het was nog een kleur, kom op. Ik zit niet bij een kleur leven. Ik ben nog gewoon niks. Welke kleur moet ik nou kiezen dan? Want ik ga juist als je zei, nou doe mast bereid. Doe mast bereid. Want reed is zo'n cool team. Maar ik weet het nog net, want Teresa die zei van nee, was die blauw. Want dat is ja, dan kan zo'n ding veroveren je. Want reed had eigenlijk alles al. Ik weet het nog net, maar volgens mij even in de... Pokémon nog onder, hast du maar een oor? Natuurlijk ga ik hem hoor. Shit, ik heb nog niet het oor. Jongen, ik ben het aardig hetje. Ik ben een aardig hetje man. Verdorie zei ik ben al kilometers onderwijs om het aai te hatchen. Je zei het dan 4 kilometer hè, bij dat aai om te hatchen. En ik ben inmiddels van mij al wat 10 kilometer onderwijs geweest. Dus dat dook van een meter. Ik zit nu in level 6. Oh, ik ga in! Ja, Pidgey. Ik ga een Pidgey. Fuck, hij is voort. Dat is nog voor net. Nee. Oh hier, dus ik dan. Shit, nog hak hem. Ik ga hem. Oh shit, hij is ontsnapt. Godverdorie. Kom op Jan. Hé joh, ik vang die toch. Ik gooi ik misleven. Jera. Ik zit die krijgen bij. Ik heb geen bal meer. Dit. Dom Jan. Ja. Maar het is heel moeilijk deze rat. Ja, ik probeer ik ook wat te vangen. Ja? Ja. Hier. Ja, het signaal is niet altijd. Oh, GPS-signaal ja. toont. Ja. Nog maar een 3 hoor. Oké. Jij dan? 5. 5. Du bist niet size, hè? Ja, ik ben niet saai. Morgen ook naar Leeuwarden? Oh, morgen? Ja. Wat zou er morgen dan? Morgen is er bij het Zuiderplein hebben ze een soort event, Pokémon event. Oké. Morgen bij het Zuiderplein? Ja. Oké. Ja, morgenmiddag. Hoe laat? Volgens mij van 2 tot 5. Ik weet het nou man. Vroeger ook wel gespeeld op de Game Boy. Oh ja? Ja. Nee, ik nooit. Was het hetzelfde idee dan? Of, Ja. Nou, nee, is heel anders. Ik heb daar wel zo'n miauwt of zoiets gevonden. Zo. Poliwag. Staryu. Pidgeotto? Wat is dat? Pidgeotto. Dat is Geëvolueerde Ja. Pidgey. Nou, succes. ja, dankjewel. Jij ook hè? Hey, dank je. Hoi. Nou, verdomme. Hoe zit het? Nou, net goed. Ik hoor het heel tijd over de nice, of de stomme shitbeest. Hier is nog iemand. Erin, jong. Nog vis kon vangen. De Pokémon broke free, dat is heel hetzelfde hier. Nou, erin, jong. Dan haak hem toch, hè? De vis die maar erin. Ja, heel bekend. Bent u bekend? Nou ja, ken je mij of niet? Ken je mij niet? Nee. Nou, dan ben ik niet bekend. Hoe heet je? Eduard. Zal ik opzoeken? Ja, ga je het opzoeken? Eduard Rekker. Nou, ik ben een bekende YouTuber. Misschien kennen jullie me wel. Ik ben Eduard Rekker, de bekende YouTuber van Mantrum. Jongen, een bekende YouTuber komt uit Mantrum. Die komt uit Mantrum en die komt er zeker erin. Ben je aan het Pokémon? Jullie ook of niet? Ja, ik ook. Ja. Maar in welke level ben je dan? Level 6. Nou, Dat ben ik bijna, dat ben ik bijna. bij level 5. Maar hadden jullie een feestje of zo vandaag bij de school? Ja, Blijfeest! Pluimfeest. Feest! Wauw. Wat voor YouTube kanaal? Hoe heet je? Eduard Rekker. Ja, hij is Pokémon Go aan het doen! Ja. Jij hebt mijn Pokémons gejat. Nee toch? Ja, ik wel. Je had ook gewoon. Ja, ik denk het wel. Want ik had hem net en ik zou hem aanklikken en hij was weg. Bent u Oh, nou, dat heb ik al gepakt denk ik ja. Want ik was lang aan het hengelen. Ja, hè? Ja. Holy shit! Abonneren! Nou, we gaan gewoon verder op zoek naar andere beesten. Hij is geabonneerd. Hij is Ja? geabonneerd. Ja, is je geabonneerd? Die van level 6. Nou, abonneer direct.
Abonneer je. Duim omhoog. Duimpje! Duimpjes. En op zien naar Pokémon beesten. Kom maar hier. Tamon zag.